Voerendaal. Een van de allermooiste plekjes in Parkstad. Vandaag is hier een bijzonder evenement. De muzikale slang. Dat wil zeggen dat er één slang van gitaristen allemaal hetzelfde liedje spelen. En Gilles is erbij. Zoals altijd. Ik ga eens even kijken wat er hier allemaal gebeurt vandaag. Wij hebben dus een groep en daar spelen we gitaar mee. Een bandje? Een soort, nou, nee? Okay. We hebben een soort van, we hebben dus les hier. Ja. En dan hebben we natuurlijk allemaal groepen, dus ik ben op zondag om 1 uur. Oké. Dan zeker groep 4 en ja, nu speel ik ook met groep 4. En dan gaat het zo vanaf binnen, dus dan begint eerst groep 1 en dan gaat het zo ongeveer een beetje zo als een slang naar buiten. Met de hele tijd, je blijft dan de hele tijd hetzelfde nummer doorspelen naar buiten. Jullie hebben dit keer gekozen voor een nummer van wie? Bring It Home to Me. Ja, is het van... Sam Cooke. Sam Cooke, oh Sam Cooke. Sam Cooke. Welk stukje ben jij van de slang? Volgens mij het middenstukje. Het middenstukje, Ja, is dat een belangrijk stukje? Dat is ook belangrijk. Ook belangrijk, ja. Allemaal even belangrijk. Ja, maar wat voor gitaar heb je? Is dat een speciale gitaar? Of, Nee, dat is een Ovation Selectus. En wat, ja, dat is... Is dat plastic? Van plastic? Ja, oh, van dat is plastic. eigenlijk, Kan dat ook. stelt helemaal niks Kan voor. ook, ja. Als je erbij zingen kunt, dan komt dat heel goed over. En je kun je zingen? Nee, helemaal niet. Oké. Het muzikale café waar we vandaag zijn is een multicultureel centrum in Voerendaal dat muzikanten, jong en oud, dichter bij elkaar brengt. Naast de muzikale slang is er elke tweede zaterdag van de maand een open podium. En mocht je geen verstand hebben van 16e noten, toonladders of ritmische solfège, dan kun je ook gewoon een praatje komen maken bij Hazenpraat. Zolang het maar over muziek gaat. Hoe lang heb je al les? Ik heb 3 jaar als het goed is. 3 jaar, oké. Ja. En heb je nog ambities, zeg maar, wil je nog optreden of een bandje gaan spelen? Of... Ja, natuurlijk. Ambities heb ik sowieso wel. Ja. Natuurlijk een bandje oprichten zou natuurlijk wel leuk zijn. Kun je zo'n akkoord aanslaan? Nee, laat maar even. Nee, waarom niet? Maar ja, zo meteen komen ook dat mensen moet, kijken. ja, dat als- moet, ja. Doe eens 1 akkoord, het belangrijkste akkoord. Het belangrijkste. Het belangrijkste. Dan pakken we gewoon, Oh, dat is... En wat voor een akkoord is dat? dat noemen ze een C. Een C-akkoord, hoor. Dat ziet er helemaal Als er nou een W voor staat, is het een WC. Een WC. Maar dat doen we niet. Dat gezeik doen we niet. Oké, dat is mooi. Ja. Maar ik ben eigenlijk met mijn dochter meegekomen, want die zit 2 jaar al langer in dit oké. groepje. Oké. Dus ik hobbel er een beetje achteraan. Ja, precies. En je dochter is beter dan jij, waarschijnlijk? Altijd. Altijd. Ja, altijd. Mooi. Kinderen erven het van de ouders, hè? Ja. Laura, ik heb net je vader gesproken, Ja, Gerry, en die zegt dat jij eigenlijk veel beter bent dan hij. ja, klopt. Ja, klopt dat goed zo. Dus, maar je hebt ook langer les, hè? Ja, Ja, en je zit met hem in het groepje? Jazeker. Oké. De Sam Cooke in mij begint te borrelen. Ik grijp mijn kans om in de slang te stappen. Have you ever changed your mind about leaving me behind? Oh, now bring it to me. Bring your sweet loving. Bring it all home to Gilles. Bring it to me. Oké. David de Haas. Slang en de Haas vind ik altijd wel leuk gevonden trouwens. Nou, Maar vertel eens, David, het is niet de eerste keer, hè? dit is volgens mij al de 7e keer. De 7e keer? De 7e keer dit keer. Oké, en hoe lang is de slang dit jaar? De slang was dit jaar 1 uur door de regen. 1 uur door de Normaal regen. is het 1 uur en 20, 25 minuten. Ja. Er zijn steeds groepjes van 5. Maar wat mij ook opviel is dat jij continu aan het spelen was. Het was de slang, de chain couldn't be broken. Precies. Ja, dat- en Precies. stel Dat als- heb je goed gezien. Ja, dankjewel. Maar stel nou dat het wel zou gebeuren, wat dan? Dat gebeurt niet. Het gebeurt niet. Nee. Oké, je bent streng. Ik ben heel streng. Je bent streng. Ik ga gewoon constant door en dat moet gewoon 1 slang Oké, blijven. ja, zo ken ik je. Eigenlijk nog niet, nee, want ik ken je helemaal niet. Nee. Luister, David, maar het zijn allemaal leerlingen van jou, hè? Het zijn allemaal leerlingen. Allemaal leerlingen. En hoeveel in totaal? 88. Ik was vroeger nooit zo'n held. Een Snake spelen op de Nokia 2600. Maar als ik deze slang in Voerendaal zie, dan merk je wel dat er flink geoefend is door de deelnemers.
Iedereen speelt op zijn eigen niveau. Bring It Home to Me werd overigens op 8 mei 1962 uitgebracht en staat in de Rock'n'Roll of Fame. Op de lijst van 500 liedjes die rock'n'roll vorm hebben gegeven. Oh yeah. Tevreden of niet? Ik ben altijd tevreden. Altijd tevreden, dat hoor ik graag. Soms gaat het beter, soms gaat het minder. Ja. Er was een flinke regenbui, dus we moesten even improviseren. Het was eigenlijk een Ook beetje dat heeft met muziek te bijna. maken. Ja. Het was een tuins, nee, het was een emmer die omviel. Ja, inderdaad. Goed, nou. Op de hemelbodem is een emmer omgevallen. Oh, dat is mooi gezegd. En er zat een Mag ik die putje. gebruiken bij mijn optredens? En natuurlijk. Ik schrijf er een natuurlijk. liedje over. Dat was wel mijn hemel, hè? Ja, jouw hemel. Ik heb mee mogen spelen net. Ja, Ik vond het fantastisch. op een ukulele. Op een ukulele, En dat ging ja. je goed af. Ja, en ik ken 3 akkoorden, waar toevallig Dat die 3 waren akkoorden. die 3 akkoorden. Ja. Ik dacht, dat zet ze ook maar meteen even in, hè. Ja, Nou, tuurlijk. goed. Heb je goed gedaan. Ah, ja, dankjewel. Zit er ook talent tussen bij Natuurlijk, jullie? Ja. natuurlijk. Alleen maar. Alleen maar talent, ja. Alleen maar. Alleen maar talent. 88 keer talent. Echt wel. En ontstaat er ook iets uit? Ontstaan er bandjes, Er zijn vriendschap? al verschillende bands uit ontstaan. Gisteren had ik hier een geweldige band die hieruit ontstaan is. En welke was dat? Rabbit Invasion. Zo. Dat was een bijzondere middag. Een muzikale slang. Ik heb heel veel geleerd. Ik mocht zelfs meespelen. En dat doe ik natuurlijk altijd graag. Ik wil me profileren. Bedankt voor nu. En graag tot de volgende Gilles on Tour.